schatje, maak je foto. Ja, dat is echt ongekend. Toen wij de gouden plaat kregen, 150.000, dacht ik, ja, het kan nog niet gekker natuurlijk. Maar ondertussen hebben we dubbel platina. En ook in Nederland is hij 25.000 keer verkocht. En ja, vroeger was dat natuurlijk niks, 25.000. Maar tegenwoordig, als je tegenwoordig, en vooral als feestartiest, zoveel singles en zoveel downloads verkoopt, ja, dat is wel uniek, denk ik. Ja, met verkopen, er wordt bijna niks, zeg maar. Want er is geen één artiest eigenlijk, denk ik, in Nederland die van verkopen kan leven. Het is echt het optreden en ja, wij zijn heel veel liedjes aan het schrijven en ja, daar beuren we dan de rechten van. En daar verdienen we ook wel geld mee natuurlijk. Dus anders dan, wordt het steeds moeilijker in Nederland. Want op iedere hoek van de straat komen artiesten bij natuurlijk. En we proberen gekke dingen te blijven doen en nu hebben we ook weer een nieuwe single. Ik wil alleen maar jou. Ja, proberen toch weer een hitje te scoren. Hoe is deze hit dan weer tot stand gekomen? Dat weet ik eigenlijk zelf niet. Ik was een liedje aan het maken in het Duits in de studio. En in het Duitsland heet hij is ook gelijk in Duitsland vertaald. In Duitsland heet hij Wo ist der Nooduitgang? Dus ik was bezig. Ik denk, ja, ik wil in Nederland de tekst erop. Ja, nooduitgang, dan gaan ze natuurlijk zeggen, nou die is weer gecoverd. Dus hebben we een andere tekst gemaakt in het Nederlands. Dus hij is gelijk in het Nederlands en Duits gemaakt. En dan kwam het er zomaar weer uit als... hoe noemen ze dat? Heel snel weer, hè? Heel snel. Hoe gaat het eigenlijk met zoon en dochter, zeg maar, de discjockey en onze zangeres? Nou, de discjockey is heel goed aan de weg aan het timmeren, want die is tegenwoordig te horen op Slam FM en noem het allemaal op. Overal doet hij zijn liedjes naartoe. En die worden redelijk gedraaid. En mijn dochter die is nu, gaat samenwonen, dus dat is heel even op een laag pitje. Maar misschien dat ze wel weer een keer wil gaan zingen, dat weet ik niet.